Als ik sinds de horeca gaat aanswer om zo'n uur dicht, dan zei ze Dit vind ik echt, dit slaat kant nog wel. Dit is gewoon zo'n uur. Ik vind het gewoon een beetje gek uitsteken. Want de daghoreca, die zullen wat gasten ontvangen. Meesten die gaan naar jongens die gaan van 5 tot zo'n gaan die net naar het café daar. Ze komen tussen het werk bij, willen even douchen. Nou, en dan zit ze naar het café en dan is het zelfde halve zijde wijzen. En dan mag het om zo'n uur voort. Nou, dan had ze natuurlijk zoiets van, ik ga net. Het kan wel eens weer de hele maand december worden. Nou, december is altijd natuurlijk een topmaand voor de horeca. Met kerstbottels, meestal uiteten natuurlijk. Nou, en als dat zo is, dan denk ik dat het zo staat gewoon toch een protte bedrogen omvolging in. Het is, het wordt gewoon te lang. Dus als er misschien wat meer speling komt van 8 uur dicht of 9 uur dicht, zou dat een betere optie wezen? Ja, in mijn beleving wel. Dan had je in ieder geval de gelegenheid nog om uit eten te gaan en nog even naar het café te. En van de andere kant het tegenstrijdig is natuurlijk dat de mensen, dat juist nou ik wel, ze gaan 8, 9 uur, dan gaan ze naar huis. Nou, dan gaan ze echt naar huis, dan zie je ons kwam erop. Dus ja, het schijnt dat de meeste besmettingen staat thuis op worden. En absoluut net in de horeca. Ja, dan zorg ik dit net als een maatregel dat ik denk, dit kan u echt terug in scoren net.